Ja, beste mensen, welkom bij de derde aflevering van Tresor Trieste Televisie. Ik sta hier voor het portret in houtskool van Douwe Annes Tamminga. Een portret van de bekende kunstenaar Paul Citroen. Douwe Annes Tamminga, 1909-2002. Ik was een reus in de Friese literatuur. Voortendagelijks na de oorlog speelde er al een belangrijke rol in het grote tijdschrift, belangrijke tijdschrift De Tjenne. Daar zie je er in redactie. Later heeft er bij de Friese Academie werken aan het witboek, de dikke Douwe, worden dat ik wel neemt. Maar hij is benamen bekend worden als dichter. Ik heb er zelf een heel persoonlijke baan mee, want toen ik studeerde in Grains in de jaren om 1980 heen. Toen, ik wie wel een beetje mijn Fries dwaande, maar in ien dacht ik van, dit is het. En hoe kwam dat? Dat wie de ontdekking van de bondel In Memoriam van Douwe Annes Tamminga, die hij schreun het naar aanleiding van het versterren van zijn zoon Anne. En het is een prachtige bondel, in vormjouwing, monumentaal, in versvorm, in riemschema. Maar in dat hele strakke, leidsafvolle emotie, het is echt een van de hichtepunten in de Friese literatuur. En ik wil het 12e gedicht uit de cyclus voorlezen, eerst in het Fries en dan in het Nederlands. Wat wie het dat us joert hier hinnenloek? Wie wisten het beide en het wie als hierne wij het lang verzwijt. Maar deze aprildag wiene de langsten boppenkaam naar de oude boek die aan dit risselpaad riest uit het grien als doe die snijn. En sjoch, heeg aan de stammen merkbieten wij het. Zien bemoorzen namen mij het eerste boesmes in de bast besnien. O vreugde doet het limmet fiekje woer in het weerke beemvlees. Op mijn schouders zittend had hij het stik bestien. In het meest net wittend dat deze beem us een keer worden zoe een pilgerplak. Om barren, wrang en zwiert. Een oorde om in weeklacht te verkeren. Een steef van tranen om wat we verleren. Terwijl het na middagjocht het bosk verliet, dragen wij daar en woe het net bij us wij. En doet het screamen jonken mij bestillen, heb ik het schrift bevield. En het wie als strillen het lang nog in mijn vingers einden nij. In het Nederlands. Wat was het dat ons vandaag mee hierheen nam? Wij beiden wisten het. Was het ook lang verzwegen, maar streden deze aprildag niet meer tegen het heimwee naar de oude beukenstam die reist aan het ritselpad, omheesterd, fors als op die zondag. Zie, in het hout bestorven stond hoog zijn naam, al groen van mos, gekorven door hem met het eerste zakmes in die schors. O blijdschap toen het lemmet bijten wou in het weke boomvlees. Op mijn nek gezeten volbracht hij het werk. En geen van ons kon weten hoe deze boom ons eenmaal worden zou een pelgrimsoord. Beurtelings zoet en wreed. Een stukje grond waar alles dringt tot klagen. Een plek van tranen die nog om hem vragen. Terwijl het late licht aan het bos ontgleed, draalden wij daar tot niets meer viel te zien. En toen het schreien aan mijn zij verstilde, heb ik het schrift betast en het was als trilde het in mijn vingertoppen lang nadien.